Mijn vader was boer. En zijn vader ook. Mijn opa. En nu ben ik het. Als klein jongetje hield ik er al van om rond de boerderij te spelen. Om naar de vogels en insecten te kijken. Dan lag ik urenlang in het weiland naar de roofvogels te staren. Tja, er is een hoop veranderd sinds ik zelf de boerderij run. Tegenwoordig gaat het vooral om cijfertjes en efficiëntie, opbrengsten en marges. Soms denk ik, kan het niet wat meer samengaan, de natuur en je omzet behalen? En ik las over de mogelijkheden. Want soms voel ik me meer een zakenman dan een boer. En opeens zag ik het. Natuurlijk kan het goed samengaan. En daarom ben ik het anders gaan aanpakken. Met weinig moeite en kosten kun je de natuur een handje helpen op de boerderij. Door hout en steenhopen neer te leggen, krijg je volop insecten. En daar komen vogels op af. Met zitpalen in het veld help je de roofvogels een handje. En stroken wilde bloemen zien er niet alleen vrolijk uit. Het zijn ook mooie plekken voor wilde bijen en vlinders. En met nestkastjes hebben kleine vogeltjes een plek om te broeden. Het zijn stuk voor stuk betaalbare kleine oplossingen, zodat de natuur lekker zijn gang kan gaan. Ik geniet nu weer van de natuur op mijn boerderij. En luister, ik ben nog steeds zakenman hoor. Meer weten of zelf aan de gang? Check dan de website aan het eind van dit filmpje.